Begin dit jaar hebben jullie ons zien staan in Prüm. Prüm is in de Eifel. Als je vanaf de Boezel, zeg maar, een beetje noordwestelijk gaat, zeg maar richting België ongeveer, dan kom je in Prüm. En op 8 kilometer van Prüm ligt deze camperplaats. Die hadden wij nog niet eerder gezien. Dat noemen ze am Alten Bahnhof. Dat zie je hier ook. Hier liep vroeger het spoor. En hier hebben ze gewoon camperplaatsen gemaakt. Niet afgebakend of wat dan ook. Maar alles erbij. Wifi, ontzorging, stroom apart betaald. Ontzorging uiteraard gratis, wifi gratis. En je betaalt voor de camperplek €7. Komen ze 's avonds halen, komen ze niet langs, dan mag je een envelopje in een bus doen. Nou, voor €7 kun je helemaal niks voor zeggen. Super geregeld. Mooie fietspaden hier in de buurt. Je fietst zo naar Prüm, de andere kant op. Top geregeld. De hele middag hier achter deze, zeg maar, spoorbaan, voormalige spoorbaan, daar loopt een weg. Maar het is eigenlijk meer een grote fietspad. En daar komen heel veel fietsers voorbij. Dus super plekje. Oh, moet ik wel even zeggen. Je hebt in Pronsfeld, hè? Ja. Pronsfeld. Dit dorpje heet Pronsfeld. Je hebt er niet veel. Wel een bloemenwinkel. Restaurant. En een pizzeria, ja. En verder heb je helemaal niks. Geen supermarkt of zo, dus moet je boodschappen doen. Een bakketje heb je wel. Moet je boodschappen doen, dan moet je naar Prüm, kilometer of 8. Dus voor een kleine boodschap op de fiets kan dat. Ja, bij grote voorraden, dan kun je beter even naar Prüm toe rijden. Trouwens, bij Prüm heb je dus de camperplaats achter de supermarkt zo'n beetje. Dus ja, ook prima te doen. Wij vinden dit wel een heel fijn, rustig plekje. Het is geen verlichting trouwens. Het is hier 's nachts aardedonker en stil. Maar dat vinden wij niet erg. Dus ja, fijn plekje hier. En dat voor €7. Top. Ik zei oude treinstation, Alten Bahnhof, dat is de camperplaats. Maar ze hebben hier ook nog een restant, zeg maar, van het Bahnhof. Station restauratie hebben ze hier. En dan kun je gewoon hebben zitjes erbij. En dan kun je een kleine lunch-diner doen. Koffie, biertje, wijntje, alles kan. Is alleen van april tot eind oktober. Daar gaan ze winterpauze maken. En ja, in april zijn ze weer open. Dus als je op de camperplaats bent in deze periode, kun je hier dus gewoon terecht. Overigens niet alle dagen. Donderdag tot en met zondag. Tussen donderdag en vrijdag tussen 2 en 9. We zijn even compleet hoor. En zaterdag en zondag tussen 11. Oh nee, zaterdag tussen 11 en 9. En zondag tussen 11 en 6. Nou, even dat je het weet. Superleuke camperplaats. Geweldig plekje. En dit er nog bij. Ja, dat weet ik niet.